De spanning rint op voor de organisatie van Ljouwert het culturele haatster 2008. Ze waren juist jong duidelijk op een bijeenkomst. Op 6 september maakt de jury bekend dat Ljouwert, Eindhoven of Maastricht de titel krijgt. Alle Friesen krijgen daar een week hun speciale kranten, waar je tekst en uitlees door de plan voor 2008. Leerlingen van basisscholen de Tourmalijn in Frencher hebben vanmorgen het landelijk startschot jong van de campagne Wij gaan weer naar school. In de maanden met voorzitter Carla Pijs van Veilig Verkeer Nederland en deputaire Sietske Poepjes deelden ze folders uit door automobilisten. Op de Berghuzerwei bij Lollum binnen Justjong bij een slimme onrieding treien mensen verwoenen rekken. Een motorrieder, maar hier achterop waart in een flauwe bocht onrieden door een auto. De buiten motorrieders waren van de motor afslingeren en kwamen in de berm te landen. Ze zijn maar slimme verwoenings naar het ziekenhuis gebracht. De gemeente uit Ameland zal met rederij Wagenborg om tafel om te praten over de problemen met de veerdienst. De veerboten hebben gouders vertraging of er is te min plak om boord, zodat de passagiers steen blijven. Ik ben de klachten over het nieuwe kassasysteem. Joen en vannacht helder waar, het wordt 10 graden en er is kans op mist. Morgen, met 23 graden, een simmerse dag. De zuidwestenwind is dan zwak.